Goedenavond, dames en heren. Fijn dat u kijkt op deze tweede kerstdag. Namens iedereen hier bij Omroep Zeeland nogmaals heel fijne kerstdagen toegewenst. Het nieuws en het weerbericht van deze tweede kerst. Een bijzonder tafereel vanmiddag aan de boulevard van Vlissingen. Na het middaguur liep een miljoenenjacht tegen de stenen nadat het was losgeschoten van de sleepboten. Het jacht, dat vanuit Polen onderweg was naar scheepsbouwer Amels om afgebouwd te worden, raakte op drift. Ooggetuige Peter Schorel stond er met zijn neus bovenop toen het gebeurde. Ik hoorde een klap tot er een kabel brak. Dus en dat was een doffe knal, zeg maar. En toen zag ik hem gaan. Ik vond het wel knap van de sleepboot of de duwboot. Dat hij toch nog een zwierdraak kon draaien tot hij er tussenin ging en niet erbovenop. Dus dat vond ik wel knap. Na zo'n 10 minuten kon het jacht weer worden vlot getrokken en is het naar de buitenhaven van Vlissingen gesleept. Daar wordt het jacht nu verder onderzocht. Voor Peter was het een bijzondere ervaring. U zocht naar muntjes, u vond iets anders? Ik vond het anders, ja. Mijn collega had ik al een foto gestuurd en die zei van wat je vindt mag je houden. Maar ja, het is niet voor mij natuurlijk. Dus het was groots, ja. Het schip is beschadigd, maar hoe zwaar precies, dat is nog onbekend. Duidelijk is wel dat de klant van dit luxejacht iets langer op zijn bestelling zal moeten wachten. Ik heb niet meer geslapen. Onze Weihnachtsfest was ganz schlimm. Naar schatting 30 families voelen zich gedupeerd door Roompot. Ze hebben dit jaar allemaal een chalet gekocht op camping Zeebad in Breskens. Maar vorige week kregen ze te horen dat de huur van de standplaatsen per eind volgend jaar is opgezegd. De 200 chalets en staakervens moeten namelijk plaatsmaken voor 150 bungalows. En dus moet ook Michael Klein vertrekken, terwijl zijn gloednieuwe chalet nog maar 5 weken op de camping staat. Voordat hij zijn chalet kocht, heeft hij nog geïnformeerd bij Roompot of er veranderingen op stapel stonden. Maar dat werd ontkend. We waren hier den Platz uns anschauen. Wir haben mit der Dame, die uns vom Manager benannt wurde, sind wir uns den Platz anschauen gefahren. Dann siehst du ja, oh, die Hälfte des Platzes ist quasi mit neuen Häusern schon. Und habe dann gefragt, gibt es denn irgendwelche Pläne, hier auch etwas umzustrukturieren? Und er sagte, nein, es gibt dort keine Pläne. De Roompot laat in een reactie weten de emoties te begrijpen die onder de bewoners heersen. Maar het lijkt ze tegelijkertijd ook sterk dat van de zomer nog niks bekend was over de veranderingen. Maar uit een e-mail die in september nog is verstuurd naar bewoners blijkt het tegengestelde. Daarin staat letterlijk dat er geen grote veranderingen op stapel staan voor het park de komende jaren. Later voegde de Roompot hier nog aan toe dat het parkmanagement wellicht niet op de hoogte was van de veranderingen. Maar daar hebben de huurders geen boodschap aan. Ze hebben tot €90.000 geïnvesteerd in de standplaats met chalet. En daar komt nu nog geld bij voor het weghalen van het chalet en het schoon opleveren van de standplaats. Ze voelen zich in hun hemd gezet. Ich denke, Roompot interessiert es nicht. Und sonst hätten sie diesen Vertrag gar nicht erst abschließen lassen sollen. Ich weiß nicht, wie es weitergeht. Wir werden vermutlich, weil einen anderen Platz gibt es nicht, unser Chalet verkaufen müssen. Neues Chalet, kein Platz, riesiger Wertverlust, ansonsten umziehen. Ganz schlimme Situation für uns alle. Gisteravond nog heerlijk aan het kerstdiner. Vanochtend in alle vroegte ploeteren in het verdronken land van Saaftingen. De kinderen moeten nog wel een beetje wennen aan de modder en dat soort dingen. Ik had geen laarzen in mijn maat. Dus ik ben op mijn schoenen gekomen. Maar ze zitten nog vast. Dus op zich, ik heb wel vertrouwen dat ze aan mijn voeten blijven. Maar ja, natte sokken heb ik al. Niet de meest gebruikelijke kerstactiviteit. Toch zat de excursie met zo'n 80 aanmeldingen helemaal vol. Al hadden de deelnemers wel zo hun eigen redenen om mee te doen. Ja, lekker wandelen in de natuur, daar heb ik wel zin in. Je ziet mensen vallen. Al het eten laten zakken en even actief bezig zijn na een hele dag binnen. Bijna 12.000 mensen, het maximum aantal dat jaarlijks aan de excursie mag meedoen, gingen hen voor. Maar met kerst is het toch net wat anders. Omdat er toch net een wat andere sfeer heerst dan bij de gebruikelijke excursies in de rest van het jaar. En ja, met een kerstexcursie sluiten we als het ware ook wel een beetje het excursiejaar af. En dat is dan altijd wel leuk om dat met een groep mensen te doen die speciaal nog op kerstdag de moeite nemen om hier naartoe te komen. Het oog van de zee opent zich tot een eindeloos vergezicht van eeuwige beweging. Een ode aan de zee, de kracht van de natuur en de kringloop van het leven. Dat is het kunstwerk Oculus Maris.
In de gelijknamige documentaire laat kunstenaar Johnny Berens zien hoe het kunstwerk tot stand kwam. En dan zie je dus ook hoe het eruit ziet, want het hangt op een niet openbare plek. Oculus Maris, oftewel Oog van de Zee, is een van de documentaires in de Documentaire Week hier bij Omroep Zeeland. En kunt u vanavond zien om 20:30 en om 10:00. Het was een beetje een grijze dag met veel midden- en hoge bewolking, maar het was al rustig en de lage zon kon er vanochtend nog even mooi onderdoor komen. En het ochtendrood was dan ook niet van de lucht. Wat wil je nog meer voor de kerst, zou je zeggen? Nog eentje, deze uit Zeeuws-Vlaanderen. En als je goed kijkt, ligt er ook wat rijp op het veld. Maar voor de liefhebber is dit soort bewolking ook de moeite waard, als dat zoals vandaag niet al te snel voorbij trekt. Maar er is dus kans op wat regen van het zuiden uit en op de meeste plaatsen valt wel wat in de loop van de avond en vannacht, met de meeste kans duidelijk voor Zeeuws-Vlaanderen. Morgenochtend is het alweer droog en meest bewolkt en er is ook kans op mist, want er is morgenochtend maar weinig wind. Ook morgenmiddag is het rustig weer en vooral bij zee is er af en toe wat zon te verwachten. De wind wordt zwak tot matig, windkracht 2 tot 3 en de maximumtemperatuur is 6 à 7 graden. Het weekend is droog, maar toch redelijk koud. Zaterdagnacht en ochtend is er kans op mistbanken. Zondagnacht is nog iets kouder, met minima rond -1. En overdag is het in het weekend 5 à 6 graden. Na het weekend is het iets zachter en het blijft overwegend droog tot in het nieuwe jaar.